een gezellig slootje. Niemand om ons vriendje, ik alleen, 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 alleen. Ik roei de laatste... Een hele goede morgen deze morgen. Eet smakelijk, Barry. We zijn nog in Elst. En wat gaan we vandaag doen? We gaan een wandeling doen uit 1868. Een historische belevingsroute door Elst. Nou, we gaan straks eventjes douchen en dan gaan we beginnen met de wandeling. Nou, Elst is ontzettend mooi. Prachtig dorpje. En aan de rechterkant zie je het voormalig stadhuis van Elst. Nou, dit grachtenpand uit 1635. Dit is het oudste pand in Elst. Dus dat gaan we even op de film zetten. Dat zie je ook als je van de andere kant komt lopen. Want de hele gevel staat ontzettend scheef. Nou, wel heel gaaf. Allemaal voortuintje. Nou, eerlijk, ik vind het echt een leuk stadje, dorpje. In een vorig filmpje stond op het kaartje dat dat het oudste huis was, maar volgens onze routebeschrijving is dit het oudste huis. Mooi hoor. Hier de slijpsteen, de ouderwetse slijpsteen van de firma Nooit Gedacht, waar ze dus schaatsen maakten. Die man is uit zijn woonkamer begonnen met schaatsen maken en heeft een hele grote fabriek opgezet. Dat is nogal hoog, maar je ziet het wel. Nou, dan komen we langs de stadsherberg, het Wapen van Elst. Daar hebben we gisteravond dus gegeten. Erg lekker eten. En we lopen nog even verder. En dit is, als ik het goed heb, het oude woonhuis van onze gids vandaag. En dat klopt. Deze route hebben we dus gelopen. Nou, hier staat nog een leuk kunstwerk. De Elfstedenschaatser. Oudje Evert van Hemert. Dan moet ik even naar boven. Hier is nog een oud ouderwets huisje. Dat was een schaatsfabriek. Je hebt hier trouwens heel veel schaatsen. Schaatsfabriekjes. En de brug is op dit moment open. Dus wij gaan eventjes een paar bootjes kijken. Mooi hè?
Wij zijn aangemeerd op een margrieten plekje. Leuk plekje. En vanmiddag gaan we lekker chillen. Maar eerst een lekker lunchje. Eet smakelijk. Dinner was ready. Kipfilet met spek in een rond kaassausje. Met bontjes. En tomaatjes. Basilicum aardappeltjes. Ik zou zeggen, eet smakelijk. Smakelijk, Bo. Eet smakelijk. In een gezellig slootje. Niemand anders zie je, ik alleen, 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 alleen. Ik roeide laatst op een slootje bij een plas, toen daar een heel aardig meisje was, zei ik.